Het Toon Hermanshuis is afhankelijk van donaties en giften van particulieren en bedrijven. En daarom werd in de wijk van Veer tot en met 9 juli een collectewijk georganiseerd. Ruim een jaar geleden werd het Toon Hermanshuis aan de Willem II-singel in Remmen geopend. Maar ook in Weert en in Venlo is een Toon Hermanshuis, een ontmoetingsplek voor mensen die met kanker te maken kregen. Zaterdag werden er door een aantal jongeren gefietst. De 11 van Venlo waren vanuit Venlo naar Weert vertrokken en zouden 's middags per fiets in Remmen aankomen. We zijn hier in afwachting van wat ons betreft de groep 11 van Venlo. Dat is een groep van de Toon Hermanshuis Venlo, die vanmorgen om 9 uur voor het huis gestart zijn. Een groep van 11 pubers tussen de 12 en de 18 jaar die met kanker te maken hebben. Zelf of zusje of broertje of in de familie. Maar in ieder geval met die intentie fietsen onder begeleiding van 11 ervaren buddies maken die vandaag een tocht van 111 kilometer. Ja, 111 kilometer, dat is een hele afstand. Hè? En de 11 staat wel een beetje centraal. Hè? De 11 staat centraal. We hebben toen bedacht de 11 van Venlo fietsen 111 kilometer. Een mooie uitdaging. Dat is ook niet dat we dat vandaag in één keer zo doen. Die zijn naar elkaar toegegroeid in verschillende trainingen. Dus we hebben dat opgebouwd om ook dat team zo te krijgen dat ze dat vandaag op een veilige en verantwoorde manier kunnen doen. Dus Remunje is er de tussenstop in, joh. En het is inderdaad ook nog wel bijzonder dat ze daarin eigenlijk 3 huizen aandoen, hè? Nou, we verzoeken de verbinding ook met de Toon Hermanshuis, als het even kan. Dus we hebben een tussenstop gemaakt straks bij Toon Hermanshuis in Weert. En wie gezag nu in Remun, bij Toon Hermanshuis stoppen we ook. Om zo toch te kijken dat we die huizen die in elkaar nabij liggen, toch in die verbinding proberen te versterken, ja, dat klopt. En ook belangrijk om op die manier daar ook weer aandacht aan te besteden natuurlijk. Ja, het is geen regionaal item. Het is van alle 10 helaas. En we proberen dat ook zo breed mogelijk goed te dragen. En daar past het heel goed in. Ze fietsen niet alleen, zeg maar. Nee, kijk, de KC die 11 jongeren zo op pad sturen. We hebben er buddies bij gezocht. Dat zijn ervaren fietsers die ook einde bij het fietsen met de jongeren. Dat die echt een aanspreekpunt hebben. Want er komt toch wel het einde langer bij kijken. Ook in de doelgroep waar we mee te maken hebben. En die hebben ook al met elkaar getraind. Dus er kruidt ook een band tussen de fietser, de fietster en de buddy. Dus op zich is dat ook heel mooi. We zijn nog in Weert gestopt, daar hebben we fly gehad en drinken, dat is lekker. En hier zien we nog wel bijna Overijl van, dus geeft goed. Is dit misschien ook wel een beetje een vergeten doelgroep? Jong kindjes kregen veel aandacht en dit zijn echte pubers, hè? En ook die kregen daarmee te maken. Nou, het is in die zin geen vergeten doelgroep. De doelgroep, daar zijn we ons terdege van bewust, maar het is wel een doelgroep die lastig te bereiken is. In de zin van, als open hoes, inloophoes, komen die niet zo van naar binnen lopen. De drempel is te hoog. Dus we hebben eigenlijk een middel bedacht, nu is het aan de fietsen geworden, om even goed dat doel, die jeugd, te bereiken. En we merken dat dat beter werkt. Dus het zal denk ik meer moeten in de vorm van een activiteit. En of dat nu fietsen of schilderen of wat dan ook is, muziek maken. Dan is de drempel leger. En dan hebben we toch bereikt dat ze de hulp krijgen die ze verdienen en die voor kunnen bieden.